This is my dear friend Gavin from the Netherlands. In 2019, with my help, he donated his late grandfather's photos to the Korean War Memorial. Dat zou wel gaaf zijn. Ja. Nee, serieus, lijkt me wel apart om te weten dat er echt aan de andere kant van de wereld iets ligt wat van mijn opa is geweest. His grandfather fought in the Korean War and, as I remember from his stories, has experienced the unimaginable. En hij zei, dan kwamen ze op je af met duizenden of zo en dan zat je daarna te trillen als een rietje. Then the pandemic happened and Gavin never got to visit Korea for the first time. And more importantly, see his grandfather's photos with his own eyes. Als dit voorbij is, dan lijkt me het sowieso heel erg gaaf om die kant op te komen. That will change now. This year, 2023, is the 70th anniversary of the armistice. And Gavin is coming to Korea. It's time, guys. Gavin, the Korean War descendant, is coming to Korea for the first time. In a few minutes he will arrive with two other friends who are also in Korea for the first time. And I can't wait to show him the war memorial, the place where his grandfather was fighting in battle. Let's do this. Gavin is not coming alone. Two of our friends are joining, Bas and Roy. Seeing them arriving in Korea all for the first time reminds me of when I set foot in Korea in 2014. You can't speak the language, you can't read the language, and all food is unfamiliar. I kind of miss that feeling. Yeah. So like my first time, the boys should have a Korean experience before we dive into the war memorial, right? Lekker, maar heet. Dat is wel voor je eten. Dat is echt lekker, dat is goed. Ja? Ja, dat is op. 이거 말 안 될 때 잘라버릴 거 그냥 이렇게. 그 친구 속이 안 좋은데. 아, moet ik alles? Oké. 자, 그렇지. 맥가이버. Ah, MacGyver? Good 배우? 맥가이버 배우. Ah, je lijkt op een acteur. Before bringing my friends to the war memorial, I must do something first. Today I could bring one guest, and it's going to be Gavin, of course, because he's in Korea. No clue what's going to happen, but I'm a little bit nervous. The Ministry of Patriots and Veterans Affairs has appointed me as the ambassador to promote the 70th anniversary of the armistice. I was honored to be selected and happy to bring Gavin to the ceremony. Without my YouTube channel, or Gavin, I probably would have known little about the Korean War. I don't remember it from history books, unfortunately. Weet je al iets van de Koreaanse oorlog? Nee, eigenlijk echt heel weinig. Ik heb er wel eens iets van verteld, maar Ja. nee, eigenlijk echt heel weinig. Wist je dat Nederland een bijdrage had geleverd? Of überhaupt soldaten had gestuurd? Nee, ik denk het niet. Gek is dat eigenlijk, hè? Ja. Bas, voordat je mij leerde kennen, wist je iets van de Koreaanse oorlog? Ik wist dat er een flinke oorlog was geweest in de Pacific. Ja. Ook vanwege die serie die erover gaat. En ik wist wel dat er iets in Korea was gebeurd, maar ik weet niet precies hoe dat zat. Maar ook niet dat Nederland dus had bijgedragen. Nee, dat wist ik toch niet. Het is best wel gek eigenlijk. Dus daar zijn we dan eindelijk. Na bijna 4 jaar, 5 jaar misschien al. 5 jaar geleden, 2018. Dus het jaar dat ik vroeg aan Gavin of hij het leuk zou vinden als ik de foto's van zijn opa, die hij heeft geschoten hier tijdens de oorlog, zou doneren aan het museum, het War Memorial. En daar liggen ze nou. We gaan er naartoe. En we gaan er naartoe. We staan nou voor het museum, heb je een Nederlandse vlag. Eigenlijk alle vlaggen van alle landen die hebben deelgenomen aan de oorlog. En hier staat er precies hoeveel troepen ze hebben gestuurd, hoeveel gewonden, hoeveel de overleden zijn hier en ook volgens mij hoeveel vermist. Hoeveel soldaten denk je dat Nederland gestuurd heeft? 5000? Bas zit er redelijk in de buurt. 5322. Ja, Nederland heeft best wel een grote bijdrage geleverd. Dus je zou zeggen dat het wat vaker terug moet komen in de geschiedenisboek in Nederland. Maar blijkbaar niet. Dus het is goed dat ze hier nou zijn. The War Memorial is a fantastic place to learn about the Korean War, and it also puts the scale of the war in perspective. A true tragedy with many victims. And no matter how often I visit this place, and I do often visit this place, seeing the names of all the fallen soldiers keeps shocking me. I can't believe I'm walking here now with my hometown friends, and I can't wait to show the photos to Gavin. Het moment is daar, we gaan naar de foto's. Volgens mij hier de trap omhoog. Okay. Ik denk niet dat hij dat geweten, toen hij die foto's maakte, dat hij niet dacht van, oh dan, hoeveel jaar later zit, 70 jaar later, liggen die dingen in het museum hier. Ja, apart hè. Maar waar maakte jij toen foto's? Was het gewoon een hobby van hem? Je hebt ze zo gevonden, denk ik. Ja, die herken ik wel, ja. Ja.
Jawel toch? Ja, het is wel super raar toch? Ja. Komt misschien ook door films en zo, weet je wel veel van de Vietnamoorlog en ja, daar komt veel van terug. Maar over de Korea-oorlog, dat is in Nederland niet echt een heel groot begrip of zo. Terwijl wij best veel mensen daarheen hebben gestuurd. Hij is ooit daarheen gegaan op nog jonger dan dat ik nu ben, waarschijnlijk. Ik denk, hij komt uit 26 en ja, inderdaad, ik in 56 was hij 30 en ik word nu 31, ik ben 30. Ja. Dus hij was 3, 4 jaar jonger dan dat ik nu ben. Ik bedoel, ik zie mezelf niet op die leeftijd naar de andere kant van de wereld om te vechten voor iets. En nou ja, hij wel. En dat was, en dat is dus wel bijzonder dat hij heeft die foto's toen geschoten. En op een of andere gekke reden, 70 jaar later, gaat een jeugdvriend van mij naar Korea wonen. Die toevallig ook nog geïnteresseerd is in dit soort dingen. In dit soort dingen. En komt dan in een soort cirkel of zo, komen die foto's dan weer hier. Ja, inderdaad ja. While I was with Gavin, it struck me that soon, maybe very soon, we may only hear from descendants the stories of veterans. I know that only a few veterans are alive in the Netherlands, and every time one passes, we lose another story. Time is ticking, but we can still connect Korea with the rest of the world through descendants. This story isn't over yet. With Gavin, Bas and Roy, we will travel to the battlegrounds where Gavin's grandfather earned himself a bronze medal. We will stop by the DMZ and enjoy Korea's magnificent countryside on our way. See you then. Houdoe!